Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Gisterochtend vond er een uitslaande brand plaats bij Bar, Shakers en Grill in Mahai. De brand was vooral in de Palapa vlak voor de bar. De bar kan volgens eigenaar Olly Naaldijk morgen gewoon weer open. De bar trok veel bekijks en de vlammen waren tot ver in Curaçao te zien. Ten opzichte van 2015 was er in 2018 veel minder uitstoot van broeikasgassen op Curaçao. Het ging in 2018 om 2,3 miljoen ton CO2. Dat heeft het Centraal Bureau voor de Statistiek gemeld. Dit is een vermindering van met maar liefst 45% ten opzichte van 2015. Dat is een gevolg van de sterk teruggelopen activiteiten van de raffinaderij, van de afname van het verbruik van de cru en de afname van gebruik van fossiele brandstoffen voor de productie van water en elektra. Niettemin is de broeikasgasemissie op Curaçao nog relatief hoog, namelijk 14,5 ton per hoofd van de bevolking. Gemiddeld is dat nog geen 5 ton per hoofd van de bevolking. Het aanschaffen van een paspoort kost voortaan 200 gulden. Het paspoort is wel 10 jaar geldig. Dat heeft het parlement gisteren besloten. Daarmee wordt de prijs verdubbeld. Voor kinderen tot en met 17 jaar blijft de prijs van een paspoort 100 gulden. In Nederland is de prijs van een paspoort de afgelopen jaren verhoogd, terwijl het op Curaçao niet was doorgevoerd. Zo legt de minister van Financiën Kenneth Gijsberta uit. Het is volgens hem niet waar dat het om een maatregel gaat om meer inkomsten in het laadje van de overheid te krijgen. De Curaçao Internet Gaming Association, SIGA, ontkent beschuldigingen zoals die zijn geuit in een recente documentaire van de BBC. Daarin werd gesteld dat er achter deze bloeiende industrie internationale criminele netwerken schuilgaan en dat de overheid nauwelijks toezicht houdt op de sector. De SIGA laat in een persbericht weten dat er volgens hen niets klopt van de beschuldigingen. En ze wijzen uitgebreid op de vele wetten en regels waar de sector zich aan moet houden. De SIGA betreurt de berichtgeving van de BBC ten zeerste. Boze chauffeurs hebben gisteren de toegang tot de WTC geblokkeerd. Ze wilden daarmee een gesprek afdwingen met domeinbeheer. Volgens de chauffeurs moeten ze al veel te lang wachten op toestemming om legaal diabase af te halen. Domeinbeheer zou in gebreke zijn gebleven. Gisteren vond er een vergadering plaats en daar is besloten dat er binnen 3 dagen duidelijkheid komt over waar de chauffeurs voortaan hun diabase kunnen halen. In Williamsport, Amerika, vond gisteren een parade plaats in het kader van de World Series 2019. Het gaat over Little League. En de spelers van Curaçao namen een prominente plaats in de parade in. Het zag er leuk uit en veel fans stonden langs de kant van de weg. Vandaag gaat het ook echt beginnen en speelt Curaçao tegen Australië om 1 uur 's middags. Als de wedstrijd wordt gewonnen, spelen ze aanstaande zondag weer. Een Russisch passagiersvliegtuig heeft donderdag in de buurt van Moskou een geslaagde noodlanding in een maïsveld gemaakt. Dat gebeurde nadat beide motoren van de Airbus A321 met meer dan 230 inzittenden waren uitgevallen. Dat was een gevolg van een botsing met vogels. Er zijn 23 gewonden, onder wie 9 kinderen. Ze liepen in de meeste gevallen kneuzingen of schaafwonden op en hoefden niet naar het ziekenhuis. Alleen een 69-jarige vrouw werd in het ziekenhuis opgenomen. Passagiers posten videoopnamen van de geslaagde buiklanding op sociale media. Bij de landing werd het landingsgestel niet uitgeklapt. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.